Wat was volgens u het gevaarlijkste wezen in de geschiedenis van onze planeet? Er is geen duidelijk antwoord, maar houd u vast, want ik kan niet wachten om u kennis te laten maken met een angstaanjagend wezen. Deze harige olifanten van 4 meter hoog en 8 ton zwaar domineerden de wereld tijdens de ijstijd.